Daar is hem. Op zijn racefiets. Bij zijn tempel. Inien is er alweer aandacht en belangstelling voor hem in zijn werk. Het valt hem zuiver. De dikstempel van Marm wordt na 25 jaar onder handen genomen en komt er weer eens nij op te staan. Het Haksa. Tegelijk is er een uitgebreide tentoonstelling van de schaalmodellen van de kunstwerken die het letter een plak krijgen zoen ergens in een dorp of het landschap. Tresor organiseert lezingen over het hoe, wat en waarom van zijn werk. Er is een jongen met bewegende tekeningen in stielplaat die voor tv-schermen hingen. Het is zijn nijste werk. Oh ja, er is ook nog een busreis door Friesland met tekst, uitlees, broodjes en gezelligheid. Alweer omdat hij, Its Willemsma, de kunstenaar die rekenen wordt daar een van de besten van Friesland, zondag wordt dit jaar. Alle reden voor een voldien gevoel en een groot feest. Zoen je ze. Het is wat weer. Maar mijn jetjes, dan heb ik altijd bol. Ik maak altijd bol. Maar een soort vrucht, een heel soort vruchten uit van de tuin. Ja. En dat doe ik het terug. En ik maak ook altijd een soort sappen. Een soort zo'n sapperpannen. Dit is mijn grote kameraad. Een hele dikke kameraad. Voetje. Voetje Dillema, hè? Ja, het Voetje Dillema nou. Ja, nou. Voetje Dillema nou. Ja, nou. Van jongens jongen ben ik al helemaal gek van vogeltje. Toen ik in de witse lag, zei mijn zus altijd naar de vogeltjes te zien in de biem, naar de mosken en zo. En dan, ja, die eigen jongen altijd samen met die vogeltjes. Ja. Dit is wel mooi zeker. Ja. Weet je dat zwarten? Ja. Oh. Wist u zien met een kat? Ja? Ja. En die spagendouwen, dat ik altijd kwam, die had met Simon geleerd, die hierheen. Dat vond ik altijd prachtig. Ja, hier word ik altijd wel een beetje blij van. Ja. Van harte welkom. Ik ben Joert een beetje de technische leider. Ik maak je de bus uitzenden krijgen en weer in. Maar gelukkig heb ik mensen onboord die alles weten van de kunst van Its Willemsma. En dat is Huub Maus, dat is onze reisleider. En als Huub en ik het net goed hebben, dan hebben we altijd nog de heer Willemsma zelf onboord. Dus we kunnen altijd vragen als we wel goed zitten. En dat is wel een hele zwaar minder, denk ik. Nou, zie wat dit is. God, Germ Tichelaar nog. Dit vind ik ook naar de guidenkeuringen thuis. Er zijn al guiden van mij, maar meteen even zien. Zo mooi. Ja. Prachtig, jongen. Joker 1, Joker 2. Mooi, nou. Ja. Dat hebben we wat beleefd, jong. Eens aan het roken. Ik heb van het roken nog helpen. Wie? Eens mijn boorman. Boorvrouw aan het Ruudshemmelin. Zit je daar tegen aanwijzen. Dus het was kwalmeesters die me altijd narren. Het waren rotzakken. Ik ben 8 jaar. En die kwalmeester die heette Hoekstra.
Hier een hele rare poort. Er mist een hele hoek, mist eruit. Ik denk dat hij een ongeluk gewoon had. Of dat het een soort kinderverlamming gewoon had. Ik weet het, maar hier een hele rare poort. En dat voelt mij altijd al op. Ja. En toen zei hij mij, iets. Hij roemde zo lang. Waar is je schrijfkaart? In het vak, meester. In het vak. Ja, en zo we kijken eens hier. Zo, en hier zit mijn maat, Bouke, zit daar. Dus ik ging eens uit die bank. Zo, want ja, ik kan net even achteruit komen. Dus ik ging eens uit die bank. En ik ging zo zitten, zo op een knibbel. En ik zal die scrokaart pakken. En zij jouwt die man mij een enorme schop onder de kont. En daar droom ik nou nog altijd van. Nee, wat? Ja, ik droomde nog nachts van die squalmeester. Ja, maar hij joeg me zo'n schop onder de kloten. Dat ik kwam, jongens, zei me wat hij stond. Toen ging ik een bloeduitstarting tot onder de knibbel. Hier, helemaal blauw, zei. Dat weer helemaal blauw. En wat hij stond, nou, zijn meester heeft me geskopt. Nou, waarom dat dan? Nou ja, ik heb de scrokaart vergeten. Nou, zo is het, dan heeft de zuster het boven het Hé, als het mijn been, nou, ja, ik heb geen been. Ja, soms vind ik het heel jammer, maar goed. Ik zou erheen gaan. Ik ging voor zijn hassen eruit. En dat ik nou nog zocht dat een lieds been zijn skopt onderwijs. Ik heb wel eens een keer meestal onderwijs bij racefiets weer, dat hij met zijn been, dan stap ik. En dan zeg ik, nou net weer. Als je alles optelt, ik heb het nooit precies kunnen nagaan hoeveel iets hier in Friesland heeft gerealiseerd, maar ik denk dat het er tussen de 30 en 40 zijn, zo midden 30. Dat is heel veel. Het is bijna een openluchtmuseum voor Iets Wilsma geworden. Dat wordt wel eens een beetje spottend gezegd ook door kunstenaars. Zijn het niet te veel? Er is nog wel een soort beroepsnijd tegen hem, maar het is ook wel een bewijs van deze, een bijzonder kunstenaarschap. 5 decennia lang heeft hij aanhoudend opdrachten gehad in deze provincie. Ook daarbuiten trouwens, maar vooral in deze provincie. Wat bist je? Ik ben krekkerskunstenaar. 19 hier, 18, 19 hier. Misschien. Hier, zo wie het gaat. Ik weet dat er hier nog trouwfoto's in zitten, maar heel zien. Wie? Deze man had hij nooit onhellen. Nee. Ik ga nooit deze man op een schoot zitten of zo. Deze man had dat zelf ik net geleerd. Die had dat zelf als bijna die ik eens mishandelen. Bij de trapdel gooien toch een Steve man. Dan met mezelf betiet staan. En nee, deze man had net en die had dat dus ik net Troy aan kennen. En ik zei die struts me wel eens tot hier zo. Even zo. Dat weet ik nog ik. Struts is tot hier. Maar ik zei die het eerste druk maar zijn bedrijf. Maar zijn fabriek. En altijd die stress natuurlijk dat het nooit winteren. En dat ze, maar jij moest naar rond te komen met hier moet je. Met 8 jaar moest ik al helpen. Ja, zeker moest ik al van die bannenreetjes terugtje. En schimmeltje en gasolie en benzine. Ik ga heel wat boven de bakken met gasolie en benzine hangen. Mijn broers die leerden alweer. En die famkes ook, die gingen alweer naar de HBS en naar ULO en weet ik wat. En ik heb er net genoeg IQ voor. Nee. Wat hoor je? Zo hier. Zo. Kampioenschappen, hutrennen. Het werd dan wel een mooie tijd, maar die jeugd, Romy Bos, die hier een Bouvier. En ik heb hem 5 ook wel. Jongens A, 1500 meter, jongens A, dat zit het beste. Ik ben al boppen aan de beste lijst van Friesland stond, maar hier Santje denk ik ook weer. Zeg je Santje? Boppen onder? De beste lijst, dat ben ik de beste door het hele jaar. Op een 1500 meter. Oh. Ben ik de beste op 1500 meter renner. Qua stijl, ik heb echt een hele mooie stijl. Als ik dan in Grijns weer, dan kwam die Grietes naber en dan zei die, dan wiesde die erop hoe ik, dan moesten ze, op die Sparta-academie moesten ze rennen, zat ik erom. Dat vond die man. Atletiek in de serie zei dan ik niks. Dan denk ik dat nee. Hij die een keer nog een wedstrijd geweest. Daar kwam Zuid en Douw. Zuid had Douw uitgechanged waar ergens, weet ik wel. Nou ja, we zitten zo'n kazerne in Zuid-Laren. En we staan daar zelf het rijtje aan de start. Ik krijg aan de start, ik doe het 800 meter weer. En ik sta in de start en hey, en daar is Zuid of zo. Ze zeggen mij in de start. De start werd uitbrutsen. En
Ze kregen een allemachtige uitbrander van de starter en de bestuursleden die er stonden. Ja, en het schaart mij in de poorten vanzelf. Ik ben toch zo uit de ene zoals hard. Letter. Nee, je hoefde mij net bij te komen. Had ik nooit bij West, had ik bij niet geweest. Als iets 20 is, gaat hij naar de kunstacademie in Ljouwert. Hij steekt er nu eigen seizoen net volle op, maar sjucht er wel voor het eerst foto's met werk van de Roemeense beeldhouwer Brancusi. En dat werk dat pakt hem. Ook de ideeën van Brancusi spreken hem aan. Die zei bijgelijks: "Do kist als kunstenaar de werkelijkheid nooit goed begrijpen als het alleen nog maar de buitenkant ervan naaidoogst. Ook de binnenkant moest in die denken en vormjan meenemen." De ideeën van Brancusi zetten hem op een belangrijk spoor. Zo sjucht hij het toernooi ik. Dat vond ik wel heel aparte dingen. Het intrigeerde mij. Ik vond dat mooi. Ik denk als ik zo'n vogelmaatje helemaal met zijn kapjes en vjerkens en vlerkjes en beestjes. Ik denk, ach, dat is juist dat. Maar het is nooit, het lijkt op een vogel, maar een echte vogel, dat is natuurlijk volle mooi. Wat is die vogel? Wat is van mij die vogel? Nou, dat hij vleert, dat hij vrij is, dat er voort kan, dat er de lucht in gaat, dat er geen barrière zit. Ik wil binnenin die vogel. Ik wil het wezen van die vogel zien te raadje. Dus dat werd die vogel met die vlerken, met die tak, met die zo heen, hup. Hey, zo, vlechten, de vlecht, dat soort dingen. Het is een natuurtalent die met de natuur in de leer is geweest. Hij werd als kunstenaar geboren. En hij zegt ook op de academie heb ik alleen maar dingen afgeleerd. Als sporter moest hij rivaliteit en moest hij competitie. Daar leerde hij dingen van. Maar op de academie, daar moest hij niks van hebben. Dus hij is ermee geboren, het kunstenaarschap. En dat is wel de eenheid van persoon en werk die heel sterk typerend voor hem is. Die verbinding van leven en werk, ook dat heeft hij in Brancusi gezien, vastgesteld. En daarmee heeft hij zich als hele jonge man willen identificeren. Nou, daarmee heeft hij zichzelf een hele hoge eis gesteld, zeg maar een ethisch element aan zichzelf opgelegd. Dus je kunt niet een goed beeld maken als je dat niet doet vanuit een heldere, min of meer zuivere, een zuiver leven, zeg maar. Als je die eisen daaraan verbindt, die morele en esthetische eisen, dan loop je natuurlijk het risico dat je daarin wel een weg loopt die je alleen loopt. Hij heeft natuurlijk een internationale stijl ergens opgepakt in de jaren 70. Dat is niet een uitvinding van iets. Dat is al in de hele 20e eeuw aan de gang wat hij aan het doen is. En dat werd in die tijd nog eens even extra een doorstart gegeven. Maar hij gaf het een draai door zo sterk met die natuur verbonden te zijn. Deze, Kom je er even bij? Oh ja. Je kunt het misschien even erbij. aanvullen. Oké. Zijn we er allemaal? Ik zei in de bus al, het is een abstract beeld, maar u ziet meteen al, wat is hier abstract? Het is opgebouwd uit de meest simpele vorm die iets heel vaak in zijn werk hanteert, de Haakse hoek. En van daaruit heeft hij een beeld gecomponeerd. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb altijd gedacht, de eerste jaren dat ik hier in Friesland was, dat het een in elkaar gedonderd hakenkruis was. Maar het is dus een proces van bevrijding uit de Duitse bezetting, wat je op deze manier hebt willen weergeven. Zeg ik het zo goed? Ja. Oké. Nou, toen werd het 1969, hè?
We kregen een soort met een grote zwarte vleermoes. Want hij hier door een cape om. En daar skarrelde, ja, draafde. Iets die wie net hier van langs, maar ik moest hij hut. Ja. En ik denk, nou, op een gegeven moment, toen zag ik hem kennenleerd. Zo, hier trouwfoto. Toen werden er nog skitonnen op hellen. Ik zit hier op zo'n tonnes, joh. Toen ik even voor de grap op zo'n tonnen zitten. Later kwam er vaker in erheen en toen ben ik wel wat onrustig geworden. Toen ben ik wel dat ik een beetje gek op me weer. Omgekeerd net, hè? Nee? Nee, dat is later komen. Hier nog een keer, zo, hier is, joh. Hé, hou op, kom. Wat sprutst jij in hem om? Het ongewone. Ja? Ja, ongewone, vrij gevochten. In Tjerken, heb ik naar Tjerken getrouwd. Mijn Ubels. En de Ubels die komen bij mij aan te zielen. Zo, je ziel wel weer. Dat is zo mooi, zo. Ja, hij vond die dominee moest dus trouwen. En dat was oké, maar geen lang gelul. Net te lang praten. Het belangrijkste onderdeel van die trouwen was een orgelconcert van mijn vriendin. Prachtig mooi, nou, dat wij daar trouwen, dat we maar bijzaken. In mijn eerste verkering. Geertje de Heij. Wat Geertje bedaren? Geertje die ben het nou in... ja, wie hartstikke gek mooi. Wie hartstikke wijs mooi. Hij kreeg een heel soort les van hand door de verkering uit weer. Hij liep het volle zwidder als ik. Dit ben ik bij een wannehek feest. Dat is goed slachtje, maar dan zit die hoen die zit erop. Dat was zijn partner. Belust hij bij het maakproces? Nee, dat is net. Maar dat hoede aan mij net. Bijzondere man, maar een complexe persoonlijkheid. En hij heeft een soort aandacht nodig. Er was een verkeerde vriendin van mij. Ik helemaal net om iets op een auto kwam die. Zei Gelske, toen jij gescheiden was van iets, toen werd je weer iemand. Of toen werd je jezelf weer. Toen dacht ik, ja, wel even, dat is toch goed, jongen. Ja. Dit weer mooi geiten, ja, een goede geiten dus. Zo dit ik, misschien zo'n mooi geiten dit weer. Echt een hele mooie geit. Oh, best wel trouwens, wees er maar iets. En Willemsma, wat een klootzak. Dat krijg ik nog wel eens te hebben, enkele keer. Nou, verdedig ik hem natuurlijk. Ik zou wel staan net zo lullig praten om je niks. Kom op, man. Ja. Hier zie ik een Rijksdaalder. Die zie ik vers lasje on zo'n stuk ijzer. En van boven uit het ruit maak ik mijn foto. Dan probeer je de serie een goon te lezen. En dan woont hij de goon aan. Ja. Je ziet hartstikke vers lasje. Ik kan me wel voorstellen dat mensen hun daar onergerie om zijn manier van dwaan. Want dat kan behoorlijk vermoeiend wezen. Van heel soort mensen. Ja. Maar? Het is 200% authentiek. Ik moet maar wat erin gooien. Maar deze tentoonstelling, dat is best van 69, droom ik nog van die legere squallen. En ik las een droom, dat ze die hele tentoonstelling bij Tresor alles in zijn oranje verven. Alles, helemaal oranje. En daar waren 3 kerels en die hadden zulke lange nagels in ze aan de klauwen. Die dus 3 mannen. En die hadden van die vampieren, echt zulke lange, hele lange nagels en die ronden zo. Maar de hand zat bij de ruiten langs zo. En met de morgen. Zo. En die wonen mij pakken. Ja. En dat weer die Hoekstra en die Master Inia. Die waren die 2 Inia's en er weer nog één bij. En ik kon me eerst net bedenken weer, ja, dat weer Steven Sterk. Die treden, dat weer Steven Sterk. En toen heb ik les, een psychiater en die vreeg mij,
een vriend van mij zei, die droom, hè? Onbetrouwbare mensen zijn. Mensen die is net betrouwen. Er zijn mensen die is net betrouwd. Die vertrouwt net. Nou, ben ik eruit gegaan, heb ik even pissen, heb ik even wat water gedronken, ben ik bij de berg gegaan. Om 4 uur droomde ik, wie ze er weg. Wie het na 5, even na 5 of zo. Toen werd ik weer wekker. Toen wien ze dus weer, wie die kerel ze weer maar gaan draaien. Nou, dat kan. Die psychiater die vriend zei, het opschroeven, nou schroef ik het op. Ja. En dan, hij zei, want dat maakt voort. Hij zei, dat maakt eruit. Ja. Dan maakt die kop maakt scheen. Ja. Dan was het kwijt. Ja. Een sterk beeld is een beeld dat op het moment dat het er staat, bijna als een vanzelfsprekendheid zich aan je voordoet. Het werd bedreigd door die windmolens. Hè. Dat was toen trouwens het begin van die acties tegen de windmolens geweest. Dat is door die actie daarbij iets dat hij daartegen in het geweer kwam. En er kwamen allerlei mensen, gingen zich daarmee bemoeien. Er kwamen manifestaties rondomheen. En toen ben ik dat gaan beschrijven in de krant als een soort protest. En toen werd ik gaandeweg lyrisch toch wel over dat kunstwerk. En ook de wijze waarop je dat in het landschap ervaart. Gunnar Daan heeft dat prachtig beschreven. Hè? Die zei een vlieg op een gespierde arm. Dit is Friesland, die dijk, die kracht. En dan met één beeld dat prachtig in die ruimte die kracht weergeeft in het landschap. En hoe je daar naartoe moet en dat te ervaren. Dat is dus niet alleen dat kunstwerk, dat is dat hele landschap wat daar een meerwaarde krijgt. De grote directeuren, curators in de kunstwereld, die zijn eigenlijk altijd, gek genoeg, wereldwijd op zoek naar juist dit type kunstenaar. Toen Its met zijn molens bezig was om die weg te krijgen daar, wat niet is gelukt, bij de Raad van State, een van de mensen die hem heeft echt gesteund en opgezocht, is Rudy Fuchs geweest. Nou, en Rudy Fuchs, directeur van het Stedelijk Museum geweest, et cetera, artistiek leider van de Documenta. Voor hem is Its niet per se een Fries, nee, Its is een kunstenaar die hij ook in China had kunnen ontmoeten. Die koppeling van een internationale, in de vorm, door Its geregisseerde kwaliteit, hè, die strengheid, die zelfdiscipline, in combinatie met dat vertellende, meer lokale element, ja, dat is ook een kwaliteit van Brancusi geweest. Die kwam ook uit Roemenië. Hè? En toen hij in Parijs was, ging hij echt niet doen alsof hij niet uit Roemenië kwam. Natuurlijk niet. Zijn werk is altijd in de uitvoering doelmatig. Er zit nooit iets overdreven, handschriftachtigs of virtuoos in. Helemaal niet. Het is doelmatig. Het is wel heel levendig, weet je. Je kunt met je oog zeg maar alle hoeken, alle verbindingen langs. En dan zie je dus dat het echt is gemaakt. Niet in een scheepsbouwwerkplaats. Nee, het is in dat atelier van Its gemaakt door Its. Nou, dat klinkt hier alsof het niet anders kan, maar beelden van die omvang ongeveer in je eentje maken, dat is echt ik wil niet zeggen een mirakel, maar dan moet je wel heel goed weten wat je doet. In de omgang met je materialen, met je gereedschappen, met alles wat je boven je hoofd takelt en noem het maar op. Nou, die expertise heeft Its van huis uit, kun je zeggen vanaf zijn 12e jaar, ontwikkeld in die schaatsfabriek. Maar die heeft op een prachtige manier in zijn atelier uitgezet. Dat atelier is zo'n feest om doorheen te lopen. Een privilege om daar te mogen lopen. Eigenlijk ieder hoekje waar je bent, is daar zoveel te zien. Nou, en om dat atelier heen is dan die hele leefwereld van Its met die moestuinen en die dieren en de bomen en noem het maar op en de boot. Nou, dat is geweldig. Voor mij als stedeling is dat een authentieke
of een ervaring van een authentieke situatie. Ik zal een graaf ziekje. Net bij zijn hem hem. Het zal hem zelf regelen. Geen leefde zal last ha. De kop zal oornaam worden. De wien del gaan. De kunst al lang dee. Ijs wetterblouwen. Bramen en trietrieden voor eeuwig. Groen en warme voorop. Voor de hoen een beter baas. Er is gewoon te volle gebeurd. Er zijn veel mensen die me heel dierbaar binnen, die binnen in één verstaan. En dan zei je dat van haast. Ja, die zei dan in één, ik heb een nieuwe relatie. En dan denk je, hoe kan je nou maar zo, hoe kan je dat nou zo aandoen? Weet je wel? Nou ja, en dan op een gegeven moment heeft zoveel pijn en zoveel rouw en zoveel verdriet. Nou ja, en dat speelt hij dan in de beurlog en in de kop om. En dat was eigenlijk net meer. Dan denk je, ja, wie het maar dingen. Mij maakt wel dingen weer. Ik denk, ja, op zulke momenten dan heb ik er net meer behoefte om nog verder. Dan maakt voor mij een stapje. Wat heeft hij oorhellen om het wel te worden? Oren. Goeie vrienden. Vrienden die me elke dag bellen. Die weten dat je zo depressief bent. Die dan gewoon zeggen, ja hé. Die gewoon, ja, haast duistig bel je. I am at ease in the arms of a woman. Although now most of my days are spent alone. 1,000 miles from the place I was born. But when she wakes me, she takes me back home. Hier leit de zee. Breed spegeljend ontwiek, verwaat de jong bekroept, verwaat alleen is de zee dik, dat jong op jong de zinnen hem versoept, in blakstil wetter, of in farse wegen, en tussen dik en kiem ziek je de egen om een hout vast, een peel, een skip. Dat teenzen willeers haar omheen wienen. Skipper, pas op, het is daar net zo jip. Zult daar die kobbe aast een tijdelijke restplak vinden? De zinne zinkt, een tjokke diese skoot nou, oer zee en laan, vergriezen te felle gloeden van de dag. De jong wordt klomsk, onwennig, maar men weet, men volgt troch de loft zijn steile waai, er is nog hoop, want de wiekelt bid, de reede raven van dit geer, maar scherpe kloeren stiert biddend stil, maar amper juk verroeren.